Ja, heel hartelijk welkom bij weer een nieuwe uitzending van Oude Wester TV, waarin je deze week weer nieuwe dingen uit de wijk kunt gaan bewonderen. Ga er lekker voor zitten. Misschien wel met een heerlijke zak chips en een glas cola. Dit is OWTV. Canta y no llores, porque cantando se alegra cielito lindo los corazones. Muchas gracias, thank you. Ja, de zomerpop opbralen. We gaan dadelijk naar het Achterklooster. We zijn hier tot 2 uur. Ik zei net 1 uur. Hartstikke stom, maar je had het al begrepen natuurlijk. We hebben dadelijk ook nog circus. Een circus act van Rijn. En die gaat dadelijk optreden. Maar we gaan nog even door met Los Mezcalas. Ja, de zomerpop-opparade met circus. Maar jij bent ook nog te zien in september, Circus Festival. Vertel eens. In september, 10 september, op het Schouwburgplein, is het Circus Festival, Rotterdam Circus Festival. En er komt een act van mij, mijn eerste echte solo show. Dit zijn losse acts, maar ik heb ook een echte nieuwe voorstelling. En die is op vrijdag 10 september, dus kan iedereen komen kijken. Vrijdag 10 september, Schouwburgplein Circus Festival. Wij zijn nog verder lekker bezig met de zomerpop-parade. We hebben nog een half uur. De band die gaat lekker weer het podium op. En we gaan weer genieten van Mexicaanse muziek. Mexicaans feestje. We hebben natuurlijk wel een klein beetje de maatregelen weer moeten aanscherpen. U ziet allemaal stoeltjes staan. U moet daarop blijven zitten. En die anderhalve meter afstand moet in acht worden gehouden. En daarom mogen wij dit festival blijven organiseren van de gemeente Rotterdam. Voor Rotterdams Volkstheater en CODAS, die doen dat. Dus we maken een feestje, maar zittend. En dat biertje, dat mag. En als daar de boas komen, even een klein beetje weg, want dat moet eigenlijk daar. Maar het is nog vroeg, dus... Hey, heel veel plezier met Los Mezcalas! Canto al pie de tu ventana, pa' que sepas que te quiero. Tu a mí no me quieres nada, pero yo por ti me muero. Dicen que ando muy errado. Despierte de mis sueños, pero se han equivocado, que yo he de ser tu dueño. Arriba y arriba, ay, arriba y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bamba, bamba. Porque tengo chamacas, porque tengo chamacas de aquí a 20 allá arriba y arriba.
Mijn naam is Ashe Shioma. Ik ben de kunstenaar van Silva African Art Jewelry with a Vision. Ik maak artistieke, duurzame sieraden van natuurlijke materialen. Kun je denken aan kokos, was, aan pitten, zaden, schelpen. En ja, ik werk samen met de natuur. Ik vind het gewoon belangrijk dat ik de natuur ook een handje help. Ik heb nu ook een nieuwe collectie. Vanuit Melt Your Local van Black. Het heeft te maken met moeder aarde, dat we dat intact willen houden. Hoe ga je om met jezelf en hoe ga je om met de natuur? Heel welkom, ik ben super trots dat ze hier staat. Ik ken haar natuurlijk zelf persoonlijk al heel lang. En ik heb haar altijd wel op festivals gezien en haar sieraden mogen kopen zelfs ook nog. En ook nog cadeau mogen doen, want zo ben ik ook weer, dan koop ik altijd voor anderen nog. En ik wist ook wel dat ze sieraden maken die geschikt zijn voor de catwalk. En ook wel zeker wel geschikt voor een expositie. Dus ga ik jullie daar zelf meer over vertellen. Ik ben in elk geval super trots. Ik heb ook een heel mooi geschenk gekregen. Moet ik even live op. En je hoeft ook van jullie waren er niet, maar met hele mooie woorden werd het aan mij overhandigd. Ja. En ja, ze gaat jullie meer vertellen over de materialen en haar statement sieraden. Dank jullie wel en welkom bij Silva African Art Jewelry with a Vision. Mijn naam is Ashe Shioma. Je hoorde het al van Angie net, ze struggelt nog een beetje met de nieuwe naam, want ik heb sinds kort mijn naam veranderd. Familieleden die weten dat mijn naam voorheen Mildred Sylvana Tiertop was, maar ik heb er bewust voor gekozen om af te doen van die naam. En ja, je zal denken, wat heeft dat te maken met de artsieraden? Nou ja, de artsieraden zijn een weerspiegeling van mij. Ik maak unieke exotische sieraden. Alle sieraden die zij symboliseren weer, hebben hun eigen unieke visie. En dat is ook wat ik symboliseer. Silva staat voor kracht en staat voor je eigen keuzes durven maken. En als je dus een sieraad bij mij koopt, is het niet per se dat het gaat om de sieraad, maar het gaat om jou die dan keuze maakt voor jezelf. Weet je, dat je jezelf ziet als waardig. En ik haal graag de Afrikaan in de mensen naar boven. Voor degene die dat zijn, voor degene die dat niet zijn, is het een aanvulling. En omdat ik zelf een Afrikaanse vrouw ben, heb ik bewust gekozen om materialen te gebruiken die mij doen herinneren aan mijn roots. Ik gebruik materialen zoals kauri-schelpen. Ik gebruik kokosbas, ik gebruik koeienbeen, je kan het zo gek maar niet benoemen. Ik gebruik eigenlijk alles wat de natuur te bieden heeft. Jewel, jewelry, jewel you. You are born to be free. Free like overflow of words, connecting the dots with thoughts. Ooh, shiny jewel, shine, you are born to be free. Het is wel leuk als jullie willen raden hoeveel kralen erin zitten. Die heel dichtbij zit, maar degene is al weggegaan en het is toevallig een familielid. Nee, het scheelt niet vast. Want het blaadje zit hier, het nummer staat er, het getal staat erop, dus ik speel echt niet van. Degene die dichtbij was, dat was mevrouw met een roze trui. Victor is een Colombiaanse Arubaan en hij zingt op het festival een Mexicaans melancholisch levenslied. Eenzaamheid en de zee gaat dan over een spottend vrolijker lied. Victor is van de internationale betrekkingen, dat studeert hij. Hij werkt en zo maakt hij zijn muzikale keuzes, de songs en de medemuzikanten. Zo neemt hij voor Harmony Louise Loenen mee, een wereldburger met Duitse roots.
We zijn hartstikke blij dat deze jonge Pavarotti hier in ons midden is. Tot zover alweer de uitzending voor deze week, maar niet getreurd. De volgende keer zijn we natuurlijk gewoon weer bij jullie terug. Bezoek ons via de website www.oudewesten.tv. En vergeet ons niet op social media te checken, Facebook, Twitter en Instagram. Bedankt voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.